Het mag al bijna in traditie genoemd worden. Op de eerste zondag van oktober wordt namelijk de singelloop gehouden. Dit jaar al voor de derde keer. En het evenement is nog steeds groeiende. En dat feit maakt voorzitter Brendan Rijsdijk zeer trots. Ja, heel trots. Trots op alle vrijwilligers die meedoen. Trots op onze sponsoren die ons ondersteunen. Trots op het aantal deelnemers die dit jaar meedoen. Daar zijn we echt op alle fronten zijn we hartstikke trots. In totaal gingen er 1445 deelnemers van start. Van hen was een deel aan de 15 of 20 kilometer lange wandeltocht begonnen. En ook deed er flink wat jeugd mee in diverse klasses. Ja, dit jaar hebben de jeugd een bambino-loop gehouden voor de jonge kinderen van tussen de 3 en de 6. Daarnaast zijn er de kidsruns tussen de 6 en de 12 jaar. En we hebben de juniorrun voor de 12 tot 16 jaar. Een van de jeugdige deelnemers was Anne. Zij wist de kidsrun van 800 meter voor meisjes van 8 en 9 jaar te winnen. En heb jij daar heel veel voor moeten oefenen? Ik heb 3 keer geoefend met mama. En hoeveel minuten heb jij gerend? 3 minuten en 11 seconden. En vond je het zwaar om het te doen vandaag? Ja, een klein beetje. En waarom was het dan zwaar? Kwam het door de kou? Omdat het best lang was en omdat je of de hele tijd in de sprint moest rennen of in het begin op de tweede, derde positie en dan in de sprint rennen. Dus jij hebt de 800 meter voluit moeten rennen om te winnen. En was de tegenstand was dat zwaar? Nou, op het einde in de bocht had ik de laatste meisje ingehaald. En 8 seconden later mij kwam nog een meisje. Dus had ik net gewonnen. Rond het middaguur gingen de volwassen runs over 5 en 10 kilometer van start. Mark rende samen met collega's 1 ronde over de Venrijse singles. En kun jij vertellen wat je aan voorbereiding hebt gedaan daarvoor? Ja, de afgelopen 3 maanden 2-3 keer in de week getraind. Dus dat moet genoeg zijn. Maar ben jij van origine ook een atleet of doe je dat puur nou voor de sponsorloop of de singelloop hier? Nou, ik ben de laatste 2 jaar aan het lopen. Daarvoor heb ik 15 jaar wedstrijden gefietst, dus heel iets anders. En nu aan het lopen. Veel kinderen thuis, dus ja, dat is makkelijk lopen, hoef je niet zo lang onderweg. Een van de targets die de organisatie vooraf had gesteld, was het behalen van minimaal 1200 deelnemers. Dat doel werd ruim overschreden. En dat betekent dat er volgend jaar gewoon weer een nieuwe editie georganiseerd wordt. En voor diegene die dit jaar niet mee heeft gedaan, komt er dus weer een nieuwe kans. We hebben prachtige singels hier in Venray en daar kunnen we natuurlijk hartstikke mooi op hardlopen. En wat is nou leuker als je in je eigen dorp woont en over jouw singles kan lopen in jouw Venray. Waar mensen aan de kant staan die je kent, mensen die je aanmoedigen, muziekbandjes overal, muziek. Ja, het is een fantastisch dorp om zo'n evenement te organiseren. De 4e editie zal uiteraard op de eerste zondag in oktober van start gaan. En dat is volgend jaar op 3 oktober.